Iemand moet boeten voor wat Commodus heeft gedaan. Inderdaad. Neem de leiding, Marius. Ga naar onze mensen op de brug en haal ze terug. Ik leid de evacuatie van hieruit. Jullie daar! Vlag trekken! We gaan nu weg. Ik neem de Scorpio en Dekkie. Jullie nemen de terugstellen. De Senaat luistert naar u. U bent de commandant, ze moeten wel. Gaan! Thank you.
Damocles was een groot krijgsman. Aanvoerder van een groot leger. Zijn laffe commandanten lieten hem in de steek. Nemesis, de godin van de wraak, liet Damocles terugkeren op aarde als een wraakzuchtige geest. Een spookachtige, zwart gepantserde centurion, die alle generaals die hem onrecht hadden aangedaan, vervolgde en doodde. Damocles. Marius Titus, jij bent de generaal van Rome. Ik heb je laten komen om me te beschermen tegen Damocles. Maar jij bent Damocles! Grote goden, jij bent Damocles! Inderdaad, dat ben ik. En mijn verhaal is bijna ten einde. Ik werd gedreven door één gedachte. Één enkel verlangen. Het verlangen naar wraak. Wraak tegen de keizer Nero, die mijn familie had afgeslacht. Wraak tegen zijn verachtelijke zonen, die mijn legioen hadden verraden. Om mijn wraak uit te oefenen, moest ik terug naar waar mijn reis begon. Terug naar huis. De terugreis naar Rome was vol gevaar. Het kwaad dat Britannia had geplaagd had nu ook deze stad in zijn greep. De wegen waren vol hongerige vluchtelingen uit ons eens zo vrije Rome. Die spraken over ontberingen en martelingen. De rechtsstaat was verdwenen. Mijn enige doel was om terug te gaan naar Rome en een eind te maken aan het kwaad dat u veroorzaakte, Nero. Voorkomen dat u mijn geliefde Rome zou vernietigen. En het teruggeven aan het volk. Waarom? Waarom? In godesnaam, waarom? Oh, geest. Draag mijn zoon snel naar de onderwereld. Stefanus! Pretorianen, wat krijgen we nou? Een dappere held? Zo'n oorlogsveteraan uit de provincie? Laat je zwaarden vallen of ik vermoord jullie hier ter plekke. Pak hem! Laat hem niet zo tegen je praten, hè? Grijp hem! Ga door! Ga door! Ja!
dat te